I stole made you a poor person now. En omdat ik die kip van je gestolen heb, ben je nu een arme persoon geworden. I will have, now that I am saved, I know better. En nu dat ik gered ben, weet ik beter. If you know better, you will do better. En als je beter weet, zal je ook beter doen. Now that I am saved, I will now look back to the owner of those chicken I stole. En nu dat ik gered ben, kijk ik terug naar die oude, naar die eigenaar van die I kip. will go to the owner of the chicken. En ik ga naar die eigenaar van die kip. I said, Mr. Man, I stole your chicken so and so time before. En zei, meneer, ik heb in het verleden jouw kip gestolen, It op was die en die your dag. chicken that made me a rich man. En het was jouw kip die me een rijke man heeft gemaakt. How do I pay you now back? Hoe kan ik jou nu terugbetalen? If the man said, no, keep the chicken, don't pay me back. En als die man zegt, ja, hou die kip maar, je hoeft me niet terug te betalen. My conscience is clear. Dan is mijn geweten schoon. Just as it's clear before God, Net zoals het schoon is naar God toe, it is also clear before man. dan is het ook schoon naar de mensen. That is what Apostle Paul said, I exercise myself always in. Dat is wat Paulus hier zegt. Ik oefen mijzelf altijd. Not that I am pleasing God, but I am displeasing man. Niet dat ik God behaag en de mens mishaag. Every sin that we commit against God, Maar elke zonde wat tegen God wordt begaan, in one way or the other, op een of andere manier, we are hurting a human being with it. wij kwetsen daarmee ook een mens. In most situations, In de meeste situaties you can't see God, kun je God niet zien. but the people that are suffering from the sin you intentionally committed Maar de mensen die de lijden van de zonde die je bewust hebt begaan, are human beings. zijn de mensen. Have you ever heard the saying before? Heb je ooit deze gezegde gehoord? When two elephants are fighting, Wanneer twee olifanten vechten, who will suffer for wie, it? wie zou ervan lijden? It is the grass that they are standing upon. Dat is die gras waar ze op staan. After they finish fighting, go and look at that ground. Wanneer ze klaar zijn met vechten, kijk naar die That grond. ground will be so palpitated Die grond zal zo geslagen zijn. because Vernietigd. two elephants fought there. Want twee olifanten That hebben is daar gevochten. exactly what sin does to your neighbor. En dat is precies wat de zonde doet met je naaste. You're committing sin in one way or the other, Je begaat de zonde op een of andere manier. but your sin is shocking somebody's life. Maar je zonde die verstikt iemands leven. Probably shocking your own children. Maar misschien je eigen kinderen. Or destroying somebody's future. Of misschien vernietigt het iemands Just toekomst. because you have chosen to be self-centered and selfish. Gewoon omdat je hebt gekozen om zelfzuchtig te zijn en And eigenwijs. you're only thinking of your own personal fleshly pleasure. En je denkt alleen aan je eigen vleeselijk plezier. You see, God wants his children to learn to do restitution. Zie je, God wil dat zijn kinderen leren om terug te geven. Restitution is not a principle that just came from the air. En de teruggave is niet iets wat zomaar uit de lucht is komen It vallen. is a system of God's operation with man Maar het is een systeem van Gods manier van werken met de mens. in three dispensations. En op drie manieren, drie niveaus. Three dispensation of the Bible. Dispensation. Old Testament is one dispensation. New Testament is another dispensation. Three dispensation in the Bible. The time before the Old Testament, the time of the Old Testament, and the New Testament. Drie momenten, de tijd van het Oude Testament, Nieuwe Testament. Dispensation. How do you say dispensation in Geven. Give. Mr. Trausch? Dispensation. You should know it. Eh? Bedeling. Drie bedeling also. I always read it in your interpretation. Drie bedeling. Okay, this Giving. bedeling. Parts. Ja, drie bedeling van God. De drie. In the Bible, see, in the Bible have you only three delen voor jullie Bible bijvoorbeeld. Three parts. Oud Testament, New Testament. Als je de Bijbel goed studeren, voor de kom van de wet, If you study the Bible well, before the coming of the law, there was God
God's activiteit ook met mens. Was already God's activity with the man. En dat activiteit, dit periode wat God deelt met mens. And that period when God dealt with the human. Is een bedeling van onwetendheid. It's a handling of unconscious ignorance. Want de mens hebben geen wet van God. Because the people didn't have the law of God. Maar toch is God met ons aan het werken. But still God dealt with it. Denk jullie aan Abraham. Think about Abraham. Denk jullie over Adam en Eva. Think about Adam and Eve. Denk jullie over Cain en Abel. Think about Cain Denk jullie and over Abel. de verhaal van Noah. Think about Noah. Dit periode hebben de mensen geen wet. At that time people didn't have a law. Maar God laat bepaalde dingen toe. But God allows certain things. Alleen met structuur. Only with structure. Even this structure, the structure of restitution, God maintained it very sharply in the period of ignorance. Zelf deze structuur hield God vast in de tijd van Let's open our Bible onwetendheid. quickly to the book of Genesis chapter 20, just to make it clear. Laten wij ons boek op in Genesis hoofdstuk 20. Genesis chapter 20. We will see a dispensation here of God. Daar zien wij een tijd, een genade. And you will see God making people to practice something which they still make people do now. En je ziet dat God nog steeds vraagt van mensen om dingen in praktijk te zetten, wat nu gebeurt. Genesis chapter 20 verse 1. Brother, read. And Abraham journeyed from there towards the south country and dwelt between Kadesh and Shur, and sojourned in Gerar, and sojourned in Gaza. En Genesis 20 vers 1. Abraham nu brak van daarop naar het zuiderland en vestigde zich tussen Kadesh en Shur, vertoefde als vreemdeling in Gerar. Verse 2, very careful, just watch with me. And Abraham said of Sarah his wife, she is my sister. Abimelech the king of Gerar sent and took Sarah. Read. En in vers 2 staat daar Abraham van zijn vrouw Sarah gezegd had, zij is mijn zuster, liet Abimelech, de koning van Gerar, Sarah weghalen. This is Abraham, he lied. Dit is Abraham, hij loog hier. It was his own wife. Het was zijn eigen vrouw. Because his wife was beautiful. Zijn vrouw was mooi. Like most God bless sisters in the church. Net zoals de meeste gezegende zussen in de kerk. He had a beautiful wife. Hij had een mooie vrouw. Because every God-fearing woman is beautiful. Want elke godvrezende vrouw is mooi. No matter how many makeup you have, if you don't fear God, you are ugly. Maakt niet uit hoeveel make-up je hebt. Als je God niet vreest, dan heb je lelijk. Sarah was a beautiful woman. Dus Sarah was een mooie vrouw. But Abraham was afraid of the godless people of that place. Maar Abraham was bang voor die goddeloze mensen toen. So he said, no, she's my sister. Ze zei, nee, dat is mijn zus. Instead of just saying, she's my beloved wife. In plaats van te zeggen, het is mijn vrouw. Okay, when the king of the town heard that, oh, that beautiful woman that walked with that man is junior sister. Toen die koning zag van, oh ja, dit is zijn zusje dan. The king did what most wicked men would do when they like a woman. De koning deed wat elke slechte man zou doen als ze een vrouw leuk vinden. He captured her. Hij pakt gewoon die vrouw. Like people are still doing today, they captured women. Net zoals nog steeds, ze pakken die vrouwen. Women don't capture men, the men capture the women. Very sad. Vrouwen pakken geen mannen, maar mannen pakken de vrouwen meestal. So this man thought he has won. He has a beautiful woman in his palace. Dus deze man dacht, hij heeft een mooie vrouw in zijn paleis nu. Not because he wants to put her in a show glass and be looking at her, so beautiful lady. Niet gewoon om achter de glaas te zetten en zeggen, oh wat een mooie vrouw. He wanted to do something dirty with her. Nee, hij wilde met haar naar bed gaan.
And God sees everything because Abraham was a child of God. En God ziet alles, want Abraham was een kind van God. Verse 3. In vers 3. And God came to Abimelech in the dream by night and said to him, Behold, thou art but a dead man, for the woman which thou hast taken, for she is a man's wife. Vers 3 staat, maar God kwam des nachts in een droom tot Abimelech en zei tot hem, zie, hij zijt een kind van de dood, omdat gij die vrouw genomen hebt, want zij is gehuwd. So Abimelech was playing with his own life. En Abimelech die speelde hier met zijn eigen leven. Christians, can you hear something here in this language? Christenen, kun je iets hier horen in deze taal? If you take somebody's wife, God sees you as a dead man. Als je iemands vrouw pakt, God ziet je als een dode persoon. You have committed suicide. Je hebt zelfmoord gepleegd. No matter how nice the woman is to you. Ongeacht hoe lief die vrouw nou voor je is. But because she's married to somebody, Maar omdat ze getrouwd is met iemand, you're dead. ben je dood. You killed yourself in the eyes of. Je hebt jezelf gedood in de ogen van God. Stay away. Dus blijf weg. The best you can do with somebody's wife is give the husband a compliment. Het beste wat je met iemands vrouw kan doen is de man een compliment Say, geven. brother, you have a good wife. Hey broer, je hebt een goede vrouw. Brother, your wife is beautiful. Hey broer, je hebt een mooie vrouw hoor. Every man likes to hear that when you say their wife is beautiful. Their shoulders will go up. Elke man vindt het leuk om te horen. Die schouders gaan omhoog. But Abimelech kidnapped somebody's wife. Maar Only he did it ignorant. Maar Abimelech had die vrouw genomen, maar onwetend. And Abimelech told God, but God, he told me, the man himself told me it's my sister. What do you expect me to do? Maar Abimelech zei zelf, hey, God, de man zelf heeft me gezegd dat het zijn zus is. Wat moet ik dan doen? Look at verse 6. En laten we kijken naar vers 6. And God said unto him in a dream, Yea, I know that thou didst this in the integrity of thy heart, for I also withheld thee from sinning against me. Therefore suffered I thee not to touch her. Read. En in vers 6 staat, God zeide tot hem in de droom, ik weet ook dat gij het in onschuld uw harten gedaan hebt. Ik heb u dan ook ervan weerhouden tegen mij te zondigen. Daarom heb ik u niet toegelaten om haar aan te raken. Verse 7 is very important. That is where restitution comes now. En vers 7 is heel belangrijk, want dat is de teruggave nu. Now therefore restore the man's his wife, for he is a prophet, and he shall pray for thee, and thou shalt live. If thou restore her not, now know that thou shalt surely die, thou and thine household. En in vers 7 nu komt het en daar staat en nu breng die vrouw van deze man terug, de restitutie. Want hij is een profeet, dan zal hij voor u bidden, opdat gij in het leven mocht blijven. Maar indien hij haar niet terugbrengt, weet dat gij verzekerd zult sterven, gij en al de uwen. So there is always a need to bring back that which you took from somebody. Dus er is altijd een nood om datgene terug te brengen wat je van iemand hebt You gepikt. see, before the law of Moses, Zie je, dit was nog voor de wet van Mozes. God was already making men to practice restitution. En God die had het al met de mensen erover om terug te geven, de restitutie. And that system of restitution, God did not change it under the law. En dat systeem van teruggeven had God niet veranderd onder de wet. God made it a part of the law. God maakt het juist een deel van de wet. Restitution comes in the same family in the Bible, just like tithing. En de teruggave komt in dezelfde familie als tiende geven. It is something that was practiced before the law. Het was iets wat voor de wet al beoefend werd. Practiced in the law. En het werd beoefend in de wet. That should be practiced under the grace. En ook, het wordt ook beoefend onder de genade. Because we are in the period of
grace. Want wij zijn nu in de periode van genade. Because we are in grace, En omdat wij onder genade zijn, does not give us the license to neglect some of the quality things which God instructed. geeft het ons niet de toestemming om de dingen te negeren die God heeft de instructie voor gegeven. In the Old Testament book of En in het Exodus, Oude Testament boek van Exodus you just write it down and read it at home. schrijft u het op en leest u het maar thuis. In Exodus chapter 22, Maar in Exodus hoofdstuk 22, if you read from verse 1 to 7, als je vanaf vers 1 leest tot 7, you will also notice dan zal het je opvallen that God was directly telling his people how to practice restitution. dat God zijn volk de instructie gaf hoe die restitutie in praktijk te brengen. Restitution is a God's way Dus de teruggave betekent is een goddelijke weg children. voor zijn kinderen. Only in the New Testament, Alleen in het Nieuwe Testament Jesus did not leave the church without teaching them about restitution. liet de Heer Jezus zijn kerk over de restitutie. No, he didn't leave them without that Hij liet ze instruction. niet He taught zonder them instructie. restitution. Maar hij leerde ze ook de restitutie. But in our generation now, Maar nu in onze generatie, the world has entered very deeply inside the church. de wereld die is heel diep in de kerk gegaan. That Christians think they can offend men and please God. Dat sommige christenen denken dat ze mensen kunnen beledigen en God behagen. Some will be Aanstoot some geven en will God borrow behagen. money from you as a child of God, Sommigen lenen geld van jou als een kind van God and they will not pay you back en ze geven het gewoon niet terug. because they know you cannot carry gun and come and shoot them. Want ze weten dat je niet met een pistool komt en ze neerschiet. They are in their own church praying and thanking God there, Ze zijn in hun eigen kerk daar biddende en God but they dankende. forgot that they borrowed money from you. Maar ze vergaten dat ze geld van jou hadden Ja. geleend. There is nothing wrong in borrowing, giving somebody money when the person is in need. Er is niks mis mee om iemand geld te geven als de But persoon in when nood the is. person said, borrow me, Maar wanneer de persoon zegt leen it mij, means the person should pay back. dat betekent dat de persoon zou If the moeten person terugbetalen. said, give me, Als de persoon zegt geef and mij you have and you gave, en je hebt en je and geeft there is no appointment to say, when will you pay back? en er is geen afspraak om te zeggen van hey, wanneer je terug zal That is betalen, something else. dan is het iets anders. But if it has to do with borrow me, Maar als het heeft te maken met lenen, you must pay back what you borrowed. moet je ook terugbetalen wat je So geleend that hebt. is how God works. Zo, dat is de manier hoe God werkt. When Jesus was teaching in the mountain, Toen Jezus onderwees op de berg, he spoke about restitution. toen sprak hij over restitutie. Because God wants every of his children to learn to practice restitution. Want God wil dat elk kind van hem die restitutie in praktijk brengt. God requires it from every saved soul. En God vraagt het, vereist dat van Think elke yourself, geredde ziel. who have you offended? Denk bij jezelf nou, wie heb je nou aanstoot gegeven? That is still very angry at you. Die nog steeds heel boos is op And jou. you know you offended the person. En je weet dat je degene boos hebt gemaakt. If that person is still alive, Als de persoon nog steeds leeft, it means you have a restitution to do. dat betekent dat je een restitutie hebt om te doen. From whom have you stolen money Voor wie heb je nog geld gestolen? or stolen property Of eigendom gestolen? and the person is still alive? En de persoon leeft nog. You have a restitution to do. En je hebt restitutie dan te doen. No matter how many tongues you can speak, Maakt niet uit hoeveel tongen je kan spreken. there could be some women. Er kunnen wat vrouwen zijn. They have bunch of gold and silver in their hidden closet. En ze hebben heel veel goud en zilver in hun verborgen kast. And some of the golds there En sommige van dat goud daar were given to them by their ex-boyfriend was gegeven door hun ex-vriend. when they were not saved. Toen ze nog niet gered waren. And now they are born again. En nu zijn ze opnieuw geboren. What is that gold still doing in your cupboard? Wat doet dat goud nog steeds in je kast? Oh, for old time's sake. I use it to remember the past. Oh, vanwege het verleden. Ik gebruik het om me te herinneren aan het Oh verleden. yeah? You're using it to remember the devils
period. Je gebruikt het om de duivelse periode te herinneren. You have a restitution to make. Je hebt een restitutie te maken. That gold must go back to where it comes from. Dat goud moet gaan naar waar het vandaan Of komt. course, you can't go and look for that stupid man and say, bring your gold back. You'll be very happy to receive it. Natuurlijk ga je niet terug om te zeggen, hey, breng je goud terug. Go and pawn that gold and use the money to bless the poor people. Ga en geef het, ga het verpanden en gebruik het geld om armen mee te zegenen.